Hallo, welkom. Zet je me? Heb je het goed gevonden? Je woont er niet zo ver van. Ja, dat is wel nog gemakkelijk dan. Je zit tot de voet aan komen verzekerd. Alright. Zeg, merci dat je net ingeschreven voor de vragenlisten. Dus ja, jij hebt inderdaad niet kunnen voorbereiden. Het zijn eigenlijk allemaal verschillende, echt heel random vragen. Dus ja, mogen we maar proberen eerlijk te antwoorden. Is het goed? Alright. En we gaan je gegevens anoniem bewaren. Dus dat is ook belangrijk dat we dat meegeven. En zo gaan we het vergelijken met de data van de andere persoon. Is het goed? Oké. We gaan anders eraan beginnen. Oké, zit er hier voor? Alright, ga ik kijken. Ga ik de vragenlijst zoeken? Want het staat nog niet open. Even kijken. Voilà. Dus we hebben 11 verschillende vraagjes voorzien. Dus ze zijn allemaal echt vrij uiteenlopend. Dus, alright. Oké, dus de eerste vraag is: wat kan je donderdag, dus de laatste donderdag, heen, 's'avonds, dus niet snoes, 's nuchters, 's'avonds. Wat kan je 's'avonds eten? Dat je dat eigenlijk specifiek kan omschrijven. Ja. Dus je stoofvlees eten met patatten en met appelmoes. Ja. Oké. En nog wat erbij? Lint. Oké. Dat is een vrij lekkere maaltijd. Ik eet dat ook wel regelmatig een keer. En qua hoeveelheid, qua verdeling, wat is dan het meeste van de drie dat je eet? Heb je meer stoofvlees of meer patatten? Ja, stoofvlees en patatten is eigenlijk ongeveer een beetje hetzelfde. Ja. Oké. Het zo'n de appelmoes mix je verzeker met je patatten. Ja, je eet dat apart, Tonne. Dus je appelmoes eet je apart van je patatten. Dus het is niet dat je dat mixt. Ik moet zeggen, ik heb dat nog nooit gehoord eigenlijk. Dus je mixt het niet, je appelmoes met je patatten. Ja, interessant. Oké, kan ik dat zo opschrijven? Dus hier eet je appelmoes apart. En je mixt het niet. Ja, dat is interessante data. Dat is goed om dat weten. Oké. En wat drink je dat op normaal? Gewone water. Ja. Oké. Alright, we hebben dat zo genoteerd. En zo, de volgende vraag is: wanneer heb je voor de laatste keer je planten water gegeven? Oei, je weet het niet goed. Dat is al niet zo goed, hè. Dus ik stel me voor, misschien als je tussenkomt, dat je een keer checkt of dat in orde is. Ja. Oké, dus vorige week, ja. Ja, oké. En als je zo groene vingers, niet echt. Maar ja, het is ook al zo tot dat je rappen vergeet hè. Je plan water te geven. Eigenlijk is het wel zo, ja. Je komt dus en ja, je is bezig met van alles en nog wat. En ja, je peest al, ja, niet aan hè. Maar ja, je loopt er voorbij en ja, denk ik verstond het eigenlijk wel, hè. Dus hè, niet vergeten als eerste water geven, hè. Alright. En toen ging ik misschien nog erbij vragen welke planten dat je allemaal uit zet. Ja, het is eigenlijk allemaal een beetje hetzelfde type planten. Ja. En zijn het grote planten, kleine planten? Ja, oké.
En wat staan je planten eigenlijk vooral? Bijvoorbeeld dat er veel staan in de keuken of in de living. Ja, er staan een aantal in je slaapkamer. Ja. Ja. En ook een aantal in je badkamer. Ja, oké. Dus eigenlijk beneden... Oh, ja, zijn er eigenlijk niet echt veel planten staan, Tonne. Ja, oké. Dat is prima. Alright, next. Even kijken. Dus het volgende is of dat je tussen zit die vele snopt, vele sneukelt, een beetje verslaafd aan suiker. Ik weet niet. Soms wel. Ja, en vlagen. Ja, maar nee, ik verstand dat. Ik kan soms periodes zijn dat je echt, ik weet niet hoeveel host hebt, eigenlijk een bepaald type, ja, cookie of zo en zo. Ja. Ja. Maar ik ken het, hè. Ja. En we kisten juist dat je hier net... Marshmallow. Is dat zo van die ronde of van die lange? Ja, van die lange zo is dat een plastic zakje. Ik ken dat ook dus. Chocola, hè. En hoeveel zou je er toen eten? 2. Je had eigenlijk os aan 2 eten. Ah ja, oké. Interessant. Oké, dus je hebt eigenlijk vooral dat op vlak van koken. Ja, soms een keer chips. Ja. Heb ik een type chips tonnen? Zot. Ja. Oké, next is hoeveel portion dat je zo dat ongeveer, hè? 6, amai, je weet dat al direct. Ja, ik zou toch wel, ik heb een goed pezen hoeveel dat ik er sta. Oké, dus 6 portion. Oké, en toen nog een bijkomende vraag is, hoeveel daarvan doe je er eigenlijk echt aan? Welke draag je eigenlijk echt? Ja. 3 van de 6, dus een helft eigenlijk doe je aan dat je het zo afwisselt. Ja. Oké. Dat is prima. Oké, en de volgende vraag, dus we zitten al aan vraag 5, is als je zo mogen blijven liggen, snuchters, en als je niet te doen hebt, hoe lang zou je blijven liggen? Ja. Tot een avond. Dat is gewoon een uur. Tja, als je eigenlijk nergens moet zitten, als je niet moet doen, ja, het is dat. Hè. Als je nog zelf nog in je nestje blijven liggen, wat? Dus om 11 uur. Ja, oké. En zie je een ochtendpersoon? Niet echt. Maar dat moet ook niet, hè. Oké, dus 11 uur. Alright. En qua hoeveelheid slaap, slaap je nog? Peesje? Ja, je peest dat je 7 uur of zo qua slaap nodig hebt. Ja. Ja, dat is eigenlijk bij iedereen een beetje verschillend. Het is niet dat echt 8 uur moet zijn per se. Sommigen hebben genoeg aan een beetje minder dan 8 uur. Dus het is niet dat dat bij iedereen zo is. Nee, zo. Ja. Ja, oké. Goed. Oké, en next, heel wat anders qua vragen. Of dat je anaal bitter zit. Nee. Ja, je nagels zien er vrees schoon uit. Nee, inderdaad. Anders, ja, ik zou het wel kunnen zien, hè. Maar nee. Oké. En ook niet als je stress hebt? Nee. Okay. Er bestaat eigenlijk nalak voor, zeker voor mensen die er last van hebben. Dat het wel, ik weet niet, dat wel een raar smakje heeft of zo. Ik weet het niet, hè. Ja, ja. Oké.
volgende vraag, en het is eigenlijk ook het ideale moment ervoor. Smeer je je ossen in met zonnecrème? Nee. En wanneer smeer je je in met zonnecrème? Ja, als het eigenlijk echt warm is. Oké. Ja, en smeer je je zon één keer gewoon in? Ja. Het is niet dat je het later op een dag nog een keer doet. Ja, oké. Ja, het is ook als er het wordt waaraan dat je niet direct peest, oké. Ja. Maar eigenlijk, ze zeggen dat je om de 2 uur moet opnieuw insmeren. Zeker dat het echt zo vrij warm is. Wist je dat niet? Ah, oké. Maar kijk, voilà. Nu weet je dat, hè? Oké. Ja. Oké, next. Heb je gekeken naar het Eurovisie Songfestival? Ja, het was wel even spannend, hè, ja. Dus de vraag is, wat vond je eigenlijk van Gustave? Ja. Ja, zo in het roze en met zijn opvallende hoed. Ja, het was echt wel een schone actie. En ik kan vrij schone zingen. Ja, echt. Ja, inderdaad. We mogen als Belgen eigenlijk echt wel trots zijn. Hè. Net dat vrij goed gedaan. En hou op plek 7, dat is wel vrij, ja, echt. We mogen echt vrij content zijn. En eerlijk, wat ging je hier gezet hebben? Op welke plekken? Op nummer 1, ja. Dat is eigenlijk juist de antwoord, hè. Maar ja, eigenlijk heb ik het wel vrij goed gedaan. Ja, ja, ik vond dat ook wel. Maar Loreen was wel... Ja, haar stem is... Ja, echt mega goed, hè. Dus, ja. Uiteindelijk is het wel een verdiende winnares, hè. Ja, maar... Op plekke 1 of plekke 2? Oké, next. Naar welke muziek luister je heen? Vooral de jaren 80? Ja. Ja. En kun je een aantal bands geven? Ja. Simple Minds. Queen. Tuurlijk. Phil Collins. Goeie smaken. Oké. Alright, goed. En de volgende vraag is... Je vele TT-vol. Eerlijk, want er zijn er die dat niet gaan toegeven. Ja. Af en toe maak je wel een keer een foutje. Ja. Als je zo mails verstuurt, dat je dat je je mail opnieuw leest en dat je zegt van, ah nee, shit, ja. Oké. Alright. En dan de laatste vraag is, als je een dier zou zijn, dus in een ander leven, welke beest zou je te zijn? En waarom? Ja. Dus je zit aan het twijfelen tussen een merel en een katten. Ja. En waarom een merel? Dat is een zwarte vogel. Ja. Omdat je hem vrij een schone vogel vindt en dan schone kan zingen. Je vindt hem eigenlijk een vrij elegante vogel eigenlijk. Ja, dat is wel tof. Tof gezegd eigenlijk.
Ja, meidjes kunnen echt wel schoon zingen, hè. En je wordt ze 's nuchters vroeg en 's avonds later. Ja, dat is leuk, hè. En winnen dat je inderdaad zo hard wil kunnen vliegen, ja, dat je zo wil weten hoe dat lekker is. Ja, ik snap het. Oké. Alright, en toen katten. Waarom katten? Ja, je zou eigenlijk toch een huiskat willen zijn. Oké. Ja, een luxe leven. Ja, dat is wel. Ja, je krijgt veel liefde van... Ja, inderdaad. Ja, dat is wel leven, hè, Tonne. Als je huiskatje zit. En vele slapen. Ja, dat is wel. Oké. Voilà, zeg ik. Is er ons? Schone antwoorden. En we willen dat anoniem Tonne bewaren. Je antwoorden, Tonne. Is het goed? Voilà, zeg. Merci voor eerlijk te willen antwoorden op de vragen. En misschien kan je nog een keer in de toekomst contacteren voor een andere vragenlijsten. Is dat goed? Alright. Oké, salutjes. Tada.